Attentie, opname. 1, 2, 1, 2, 2, 2. Gaat ie goed. Meneer de dirigent, heb je een ogenblikje? Dat is me juist leuks gebeurd. Komt een meisje naar me toe van het zangkoor. En wat vraagt hij, schat? Meneer Knieper, uw naam, is dat uw echte naam of is dat een artiestennaam? Ik zeg, mijn lief meisje, 1993. En het is nog immer Knieper, dat is mijn echte naam. Daar heb ik echt geluk met gehad. Ik heb vrienden gehad die hebben een artiestennaam om het moeten aannemen, omdat die te algemeen waren. Bijvoorbeeld, ik hou een vriend, dat was een hele goede violist. De man die schreef zich Bakker. In Nederland kan het nog lukken, maar in het buitenland kan ze van de naam Bakker geen brood bakken. Daar is niks mee te maken. Dus wat had die man gedaan? Franse taal ter hand genomen en het later triomfen gevierd als boulanger. En einde, daar zal ze het helemaal met me eens zien dat hij een moeilijke naam had. Hij schreef zich namelijk Soepstraal. Soepstraal. Moest je zich voorstellen, de man was een waanzinnige goede operazanger. Maar nu stel ik eens voor de affiches. Othello. De hoofdrol wordt vertolkt door de heer Soepstraal. Dat kan toch niet. Kijk, die man ook gelukkig weer, dankzij het Frans, heeft hij later roem verworven als Bouillon de La Fontaine. Geet ik goed. De vuilzaal werden trippelen die bloot. Geet ik goed. Of de rietbes op de hastenvot van schoot. Na 3 dagen vasteland, ben ik aan het jaar naar je moed. Geet ik goed. De vuilzaal werden trippelen die bloot. Geet ik goed. Of de rietbes op de hastenvot van schoot. Na 3 dagen vasteland, ben ik aan het jaar naar je moed.